Het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die tijd zei Jezus tot de menigte der Joden: Ik ben het levende brood, dat uit de hemel is neergedaald. Als iemand van dit brood eet, zal hij leven in eeuwigheid. Het brood dat ik zal geven, is mijn vlees, ten bate van het leven der wereld. De Joden geraken daarover met elkaar aan en twisten en zeiden: Hoe kan hij ons zijn vlees te eten geven? Jezus sprak daarop tot hen: Voorwaar, ik zeg u, als gij het vlees van de mensenzoon niet eet en zijn bloed niet drinkt, hebt gij het leven niet in u. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, heeft eeuwig leven, en ik zal hem doen opstaan op de laatste dag. Want mijn vlees is echte voedsel, en mijn bloed is echte drank. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, blijft in mij, en ik in hem. Zoals ik door de Vader die leeft gezonden ben, en leef door de Vader, zo zal ook hij die mij eet, leven door mij. Dit is het brood dat uit de hemel is neergedaald. Het is niet zoals bij de vaderen die het manna gegeten hebben en niettemin gestorven zijn. Wie dit brood eet, zal in eeuwigheid leven. Woord van de Heer. Wij danken God. Wij vieren vandaag een hele mooie feest, het feest van het Heilig Sacrament. Een feest die, zoals wij dat vandaag vieren, niet zo oud is zoals wij zouden kunnen denken. Het is inderdaad een heel typisch katholieke feest, hè? Met vele processies en hele mooie cultuurgewoontes. Maar wat gaat het over en waarom vieren wij zo'n feest? Eigenlijk het feest, zoals gezegd, is niet zo oud. Het komt van een periode in het leven van de kerk dat vele mensen zich vroegen: is het waar dat het lichaam van Christus en het bloed van Christus, de consacreerde gedaante van brood en wijn, daarin werkelijk God aanwezig is of niet? En God in die periode heeft vele tekenen laten zien in de kerk, wonderen, zoals die Eucharistische wonder van Amsterdam of die van Meersen. Wij kunnen werkelijk zien dat God heeft tekenen aan de mensen gegeven, zodat wij kunnen zeggen: het is waar. Wat Jezus zegt in de Eucharistie: dit is mijn lichaam, dit is mijn bloed, is niet een gelijkenis, is niet een theorie, een idee. Het is een werkelijkheid in het sacrament. Christus komt werkelijk in de Eucharistie voor ons aanwezig. En wat wij nuttigen, wat wij drinken, is werkelijk zijn lichaam en zijn bloed, zoals hij werkelijk in ons aanwezig is. Dat is misschien heel moeilijk te geloven of te beleven, omdat ik maak dat elke jaar met de kinderen van de Eerste Communie. Op het moment dat je moet aan het einde bijna van de catechesis uitleggen dat die stukje brood dat wij eten op het moment van de Eucharistie niet meer brood is, maar het lichaam van Christus, zijn vlees. En sommige mensen, sommige kinderen, die doen zo'n gezicht van: wat is dat? Nee, maar het smaakt niet naar vlees, het smaakt echt gewoon naar brood. Het is heel moeilijk uit te leggen, hoe kan dat? Dat is ook hetzelfde vandaag voor de Joden in het evangelie. De Joden hebben een prachtige wonder gezien. Er waren meer dan 5000 mensen bij Jezus gekomen en ze hadden niets te eten. En Jezus zei aan zijn leerlingen, zoals hij vandaag ook zegt aan zijn kerk: geeft hun maar te eten. En de leerlingen hadden alleen maar een beetje voedsel, wat broodjes, wat visjes. En Jezus heeft het gezegend, heeft het verdeeld. En alle mensen hebben gegeten totdat ze verzadigd waren en het is over geweest. Dus ze wilden Jezus koning maken. Omdat ja, wat voor een betere koning kan je hebben dan zo'n koning die elke dag een barbecue kan voorzien. Geweldig. Maar Jezus wilde het niet. Jezus verdwijnt.
Want de mensen hebben niet begrepen. Jezus gaat weg aan de andere kant van de rivier met de leerlingen. De mensen volgen hem aan. En toen ze hen hebben gevonden, hebben gezegd, waarom ben je hier? Maar Jezus heeft gezegd tegen hun, jullie zoeken mij niet omdat jullie hebben tekenen gezien, maar omdat jullie zijn verzadigd. En daar begint een discussie tussen de Joden en Jezus. Want de mensen vroegen, wie ben je? Hoe kan je dat zeggen? Wat bedoel je dat je bent die ene brood dat wij moeten eten? Wat bedoel je dat? Het zijn allemaal vragen die wij zelf kunnen hebben over God zelf. Wie ben je? Waar is God? In mijn leven, waar kan ik het zien? Die hele oude ritueel dat wij vieren in de kerk, wat heeft dat met mijn eigen leven van doen? Dat zijn vragen die de Joden hebben tegenover Jezus. En Jezus antwoordt op een duidelijke manier en tegelijkertijd een manier die heel moeilijk is te begrijpen. Als jullie mijn vlees niet eten, als jullie mijn bloed niet drinken, hebben jullie geen leven in jullie. Wat bedoelt hij daarmee? Soms is Jezus heel radicaal, zouden wij zeggen, in zijn woorden. Want wat hij zal doen is ook heel radicaal. Hij zal werkelijk zijn eigen vlees en zijn eigen bloed weggooien voor ons op het kruis. Als wij niet bereid zijn om vanuit het kruis van Christus te leven, hebben wij inderdaad weinig met de Eucharistie. Deel te hebben aan de Eucharistie betekent niet alleen maar komen en luisteren naar een preek of nuttigen van de heilige hostie. Het betekent ook met je eigen leven dat te beleven. Want Christus is niet op zijn kruis gestorven, maar op ons kruis. Als Jezus zegt, als jullie niet eten mijn vlees en mijn bloed drinken, hebben jullie geen leven. Bedoelt hij, als jullie niet binnengaan in het mysterie van het lijden, dat ik op mijzelf heb genomen om jullie leven te schenken, kunnen jullie echt het mysterie van de Eucharistie niet begrijpen. Het mysterie van de Eucharistie heeft te maken met dood en leven. Het is het brood, dit bijzondere brood dat wij eten, die heeft geen smaak, als zin van een leven zonder zin. Een leven naar de dood. Een leven die tegenover het lijden geen antwoord heeft. En die brood breken wij in de Eucharistie. Zoals Christus heeft het lijden op zijn eigen lichaam gebroken. En heeft het gedood met zijn eigen dood. En zo gaan wij over naar de kelk. De kelk drinken wij normaal gesproken alleen maar de priesters. Maar geloof mij, het is een zoete wijn. Het is een wijn die spreekt over de liefde van God die zoet is. En wijn, zoals de wijn, doet je een beetje duizelig. Gelukkig. En dat is het eeuwig leven. Dat is wat wij vieren in de Eucharistie. Het overgaan van dood naar leven. Van de onzin van het leven naar de liefde van God. Kunnen wij dat werkelijk beleven? Kunnen wij dat werkelijk in onszelf belichamen? In onze eigen geschiedenis, in wat wij meemaken. Dat is het mysterie van de Eucharistie. Dat is waarom wij ook gaan ter communie. Omdat wij dat willen meemaken. We willen werkelijk Christus aanwezig doen in ons leven, in onze parochie. Dat dit mysterie niet alleen maar een theater wordt op het altaar bij de priester, maar werkelijk een beleving in onze maatschappij. Dat wij over mogen gaan, van dood naar leven. Dat het lichaam en het bloed van Christus zich present aanwezig maken in ons. Dat is ook de reden waarom wij dat mogen aanbieden. En onze knieën neervallen om te aanschouwen iets dat wij kunnen niet goed begrijpen, maar dat wij kunnen ervaren. Laten wij in dit feest ook genieten van deze mogelijkheid dat God ons geeft. Dat Hij werkelijk bij ons komt. En dat Hij ons luidt het mysterie van het leven. Amen.